Hi, Kumari van Klaver hier van Clover. In deze video ga ik jou wat meer vertellen over de vereisten, de voorwaarden van productafbeeldingen voor bol.com en Amazon. Blijf kijken. Als je op een marketplace verkoopt zoals bol.com of Amazon, is het belangrijk dat je je productafbeeldingen op orde hebt. Nou, het is dan ook erg belangrijk dat je je aan de regels, de voorwaarden, de vereisten houdt van het marketplace waar je verkoopt. Je wilt natuurlijk voorkomen dat jouw productafbeeldingen en eigenlijk je hele account offline gehaald wordt. Want dat kost gewoon ontzettend veel tijd, geld, moeite en heel veel frustratie. Nou, in deze video ga ik je vertellen wat je precies wel en wat je niet moet doen. Voor de eerste afbeelding, de main image, de hoofdafbeelding, is het heel belangrijk dat je een witte achtergrond hebt. Waarschijnlijk is dit jezelf ook al wel opgevallen, maar het is heel belangrijk dat je hier ook aan houdt en dat je geen andere kleur achtergrond neemt of een lifestyle foto erachter zet, het in een omgeving zet. Het is heel erg verleidelijk om dat wel te doen, omdat je dan opvalt en net even iets anders hebt. Maar doe dit niet, want het algoritme die pikt je er waarschijnlijk wel uit en dan wordt je account offline gehaald en dat wil je natuurlijk niet. Bij die main image zorg ervoor dat je product zo groot mogelijk afgebeeld is. Hoe groter het product afgebeeld is in die main image, des te groter het ook in het overzicht natuurlijk vertoond wordt. En dat wil je. Je wil niet dat alle concurrenten echt een in het oog springend beeld hebben en dat jouw product net iets kleiner afgebeeld was, waardoor die in het productoverzicht eigenlijk niet goed tot zijn recht komt. Dus zorg dat je het frame optimaal benut en eigenlijk zo min mogelijk witruimte hebt aan de zijkanten. Breng het product in beeld zoals het daadwerkelijk is. Je kunt een schaduwtje toevoegen. Je kunt het misschien hier en daar iets meer laten glimmen en iets met belichting doen, dat het mooier eruit ziet. Maar ga geen dingen toevoegen die er niet bij zitten. Dit werkt heel verwarrend voor de klant, voor de potentiële klant. En wordt ook echt afgekeurd door de marketplaces. Dus zorg ervoor dat je geen onnodige spullen erbij vertoont die niet included zijn bij het product. Wat je ook niet moet doen is een mock-up gebruiken van het product of een illustratie, een afbeelding. Eigenlijk, er zijn nog wel een aantal dingen die je misschien kunt bedenken die leuk zijn voor een hoofdafbeelding, maar dat is allemaal niet toegestaan. Het gaat echt om een productfoto van het daadwerkelijke product. Zet er ook geen dingen bij die eigenlijk niet bij het product zitten. Maar dat is eigenlijk het volgende punt. Gebruik ook geen logo's of watermerken om eigenlijk aan te geven dat het een origineel product is, dat het jouw product is, of om op te vallen. Ook dat is heel verleidelijk, maar doe het niet. Het is gewoon niet toegestaan. Je wordt erop afgerekend en dan sta je alweer met een paar punten achter als je offline gehaald wordt natuurlijk. Dit waren een aantal vereiste voorwaarden voor de main image. Wil je nog meer weten over het vormgeven van de main image? Dan verwijs ik je graag naar een andere video waarin ik wat meer vertel over hoe je je click-through rate kan verhogen door je main image te optimaliseren. Die is ook te vinden op dit YouTube kanaal.
Dus neem vooral een kijkje bij de rest van de video's, maar met name die als je meer wilt weten over het optimaliseren van je hoofdafbeelding. Ik ga nu wat verder in op de additionele images, wat daar de requirements voor zijn. Ook hierin geef ik aan wat je vooral wel moet doen en wat je niet moet doen. Zorg ervoor dat de langste zijde minimaal 1600 pixels lang is. Liever nog groter, je kunt wel tot 10.000 pixels volgens mij een afbeelding maken. Nou is dat een beetje overdreven, maar ik denk dat als je 2000 pixels hebt, dan gaat de zoomfunctie werken. En ook het zeg maar wat groter aanbieden van je afbeelding, waardoor die zoomfunctie gaat werken, zorgt ook eigenlijk weer voor een hogere conversie. Mensen kunnen beter inzoomen op het product, kunnen beter de kenmerken bekijken. En dat is natuurlijk wat je wil. Dat ze weten wat ze gaan kopen en dat ze kunnen zien wat voor kwaliteit jij precies aanbiedt. Bij e-commerce wordt er natuurlijk veel gebruik gemaakt van packshots. En het mooie aan marketplaces is dat je producten of één product eigenlijk van verschillende leveranciers en verkopers kan vergelijken. Nou, daardoor zijn ook eigenlijk de infographics ontstaan. Het toevoegen van beeld, ander beeld, aanvullend beeld zoals achtergronden, personen, requisieten, noem ik het even, decoratie. Allemaal om een nog mooier plaatje te creëren en jouw product nog beter en realistischer uit te laten komen. Dit is allemaal toegestaan in de productafbeeldingen, de additionele afbeeldingen, dus maak hier ook zeker gebruik van. Wat je ook mag doen in de additionele afbeeldingen is een close-up. Dus ik zou dat dus zeker doen. Kies even de 5, 6, misschien wel 10 belangrijkste USP's uit of features en maak er een close-up van in verschillende afbeeldingen. Ik zeg ook even verschillende afbeeldingen. Ik zou het zeker niet aanraden om meer dan 4 close-ups in 1 afbeelding te verwerken. Anders denk ik dat gewoon je brein, de brein van de kijker, niet helemaal kan handelen wat hij allemaal ziet. Dus probeer het altijd wel goed te verdelen, de informatie. En maak vooral gebruik van close-ups om jouw unieke USP's uit te lichten. Bij Amazon mag je 9 afbeeldingen gebruiken om jouw product zo goed mogelijk te presenteren. Ik heb daar een beetje verdeelde mening eigenlijk zelf over. Ik ben heel erg van less is more. Ik vind als je al die 9 afbeeldingen nodig hebt om je product helemaal goed uit te leggen, vind ik nogal veel. Ik ga liever voor 7. Maar het verschilt misschien ook wel per product. Sommige producten hebben gewoon minder uitleg nodig, omdat we het bijvoorbeeld al dagelijks gebruiken. Noem even een koffiezetapparaat of een wasmachine. Mensen weten wel hoe dat werkt. Maar ik noem even een ander product wat je misschien niet zo vaak gebruikt. Als vrouw misschien een golf of als man misschien... wat gebruik je nou niet zo vaak? Wat gebruiken mannen nou niet zo vaak? Daar heb ik even geen goed voorbeeld van. Maar voor bepaalde producten is het gewoon handiger om dan wel wat meer afbeeldingen te doen. Wat je vooral wel moet doen is een JPEG uploaden. Dit heeft de voorkeur van de marketplaces omdat dit het meest fijne bestandsformaat is om mee te werken, omdat hij niet zo groot is en eigenlijk altijd een goed beeld geeft van het product.
Ja, regelmatig komt het voor dat producten gefotografeerd worden door de fotograaf en dat ze standaard opgeleverd worden met de kleurmode CMYK. En CMYK is het kleurprofiel wat gebruikt wordt voor drukwerk, 4 kleuren. Maar als je aan de slag gaat op het web met beeld, dan heb je eigenlijk 3 kleuren nodig, RGB. Dus het is heel belangrijk dat je de afbeeldingen, de foto's, omzet naar die 3 kleuren. Anders krijg je verschoten kleuren. Omdat ja, de 3 kleuren modus kan geen 4 kleuren weergeven. Je krijgt dan een vertekend beeld van je afbeelding. Vooral bij groen en bij blauw is dit heel goed zichtbaar. Je ziet dan ontzettend fel groen of ontzettend fel blauw. Terwijl misschien in werkelijkheid het product helemaal niet zo fel gekleurd is. Nou, dat krijg je dus als je de kleurmodus niet goed hebt staan. Dus check dit altijd eventjes. Een beetje voor de hand liggend, maar het beeld mag niet wazig of korrelig zijn. Nou, regelmatig wordt er gebruik gemaakt van beeld van de leverancier. Vele leveranciers hebben dit op orde en zorgen gewoon dat jij voorzien bent van goede kwaliteit beeldmateriaal. Maar het komt ook wel eens voor dat het te wensen overlaat of dat je net een verkleind bestand ontvangen hebt. Nou, vraag altijd even de goede resolutie op, een hoge resolutie bestand of in ieder geval een beeld wat absoluut niet wazig of korrelig is of gekartelde randen heeft. Dit is ook niet toegestaan en ook heel erg afgeraden, omdat ja, dit zorgt voor zo'n niet professionele uitstraling en ja, slecht kwaliteit beeld, vind ik. Het zegt ook iets over de leverancier, over de verkoper, over het product. Dus ja, zeker niet doen. Nou, in de volgende video ga ik wat meer vertellen over hoe je die 9 afbeeldingen het beste kan gebruiken. Dan denk je, hè? Nou ja, er zijn heel veel soorten afbeeldingen die je kunt maken als listing image. Ik heb het over een vergelijking, een close-up, een afbeelding met de verpakking en de afmetingen. Ik noem even een soort duo-blok waarbij je eigenlijk 2 USP's uitlicht. Een lifestyle image. Nou, welke afbeeldingen? Ik heb er eigenlijk hele rits die ik regelmatig maak. Maar als je 9 afbeeldingen hebt, welke kun je dan het beste gebruiken? Eigenlijk de most used. Die ga ik dan met jullie doornemen. Leuk dat je keek naar deze video. Als je nou denkt, ja, ze heeft zoveel dingen opgenoemd waar ik op moet letten. Ik weet eigenlijk helemaal niet meer wat het nou precies allemaal was. Onder de video heb ik alles uitgeschreven, die requirements. Dus dan kun je het eventjes terugzoeken. Als je dit hele nuttige informatie vond, dan wil ik je vragen om even deze video te liken. Dat zou ik ontzettend op prijs stellen. Helemaal als beginnend YouTuber kan ik alle hulp gebruiken. En als je het leuk vindt om meer te weten over grafisch ontwerp voor e-commerce en dan met name voor de marketplaces bol.com en Amazon, abonneer je dan op mijn kanaal. Doei!